Een hele speciale avond voor dit, ja. We zitten vandaag bij het enige clubje wat zo speciaal is voor ons allebei. En we stonden in de gang en voor afgelopen jaren was het immer spannend. Als die Marotte, als er een paar van dat soort padjes weer achter ons binnenkomen, die komt de muziek. Ik moet zeggen, ook wel Kumse tours, ook best wel spannend, want dat is natuurlijk heel veel. Jongens, go, go, go! En zo wie altijd, Prins het laatste, hè? Nee joh. Oh wacht, Bieleman het laatste. Ja, ze werkt elke lat, ze werkt dat. En dit is nu de gang, wat zo spannend is. En nu wordt de camera draaien, maar nu wordt het